wcrol, bolletjes, veren en papier. En oogjes en watjes. Ik ga hem door midden knippen. Ik ga nu het konijnenhoofdje maken. Knip hem uit. Ik maak een schaapje. Dit wordt een schaap en ik plak het wiebel-oogje. Ik heb het hoofdje geplakt en nu doe ik het staartje erop. Plak ik wat. Die heb ik zelf gemaakt. Ik heb een kuiken gemaakt. En ik heb ook kip gemaakt. En dit zijn ze allemaal. Deze hoort er niet bij. Kun je het voorlezen? Er zit een briefje erin. Oh, wat zou het zijn? Ga naar jullie tuinhuisje. Ik zag. Kijk die vlinders. Een ei. Zit erin? Ja, open. Oh. Er zit een papiertje erin. Staat er? Zoek hoog in de tuin naar 2 paasmandjes. Waar zal de paasmandjes liggen? Daar! Zo kunnen we een beter bij. Pak hem maar. Ja, het eerste mandje. En die van mij. Waar zal het tweede mandje zijn? Daar! Tegelijk met mij, Jana? Ja. Die is daar. Zo. Ik zal pakken. Oké. Zo. Mijn mandje. Er zit iets erin! Oh, nog een ei! Dan? Ja. Volg het konijnenspoor. Daar! Oh, hier! Hij begint hier! Ja, lopen naartoe. Hier. Oh, hier. Hier. Hij kan het niet zijn geweest, want hij heeft niet zulke voeten. Nee, Flappy is het denk ik niet geweest. Hij heeft zo kleine voetjes. We gaan het spoor volgen. Het spoor gaat verder! Daar!
verstopt in de hele tuin. We gaan paaseieren zoeken. Ik zie daar eentje. Kijk. Ja, ik neem ook een roze.